gaan jullie vandaag doen? Fietsen erin. En wat is dat precies? Nou, moet je met een fiets daar zo bij de steiger en dan ga je zo het water in. Ik zal de baan even uitleggen. Je fietst hier met je fiets over de plank. Je fietst zo recht het water in. Dan pak je het bodyboard, zwem je naar de balletjes toe, gooi je de blikjes op de boot om. Nou, en dan stopt de tijd. En die tijd wordt opgeschreven. En de duik is weer klaar. Oké, klaar voor de start. Ik moet zorgen dat het water veilig houdt. Fietsen opduiken. Kinderen vertellen wat ze moeten doen. Skin and cinnamon tans, whoa. This ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. This ain't nothing but a summer. Meneer, heeft u die grote karpers er wel gezien? Wat zei je? Die grote karpers daar.